Yo medebijroos! Hi! We staan nu bij Snuffeldum Vuurwerk. Dat wordt hier al 30 jaar verkocht. Oh my god. Dat hebben we laatst gevierd met een filmpje. Het waait heel hard, dus we gaan lekker naar binnen. Ik waai een beetje weg. We gaan de Big Mwamwa. De Big Mwamwa. De Big Mwamwa. De Mwamwa gaan we verloten. Oh, ik ben blij. Er heeft iemand een Big Mama gewonnen. Auto op slot. Dat gaan we heel erg blij maken. En we gaan even binnen kijken hoe het gaat. Ik ben benieuwd. Eerste verkoopdag. Oké, medepyro's, hier hebben we een hele dikke bak, de Big Mama. Big Mwamwa. Mwamwa. 144 schoten, maximaal gevuld. Gewoon een echt een prachtig ding. Snuffeldum verkoopt dus 30 jaar vuurwerk. 30 jaar al. Dat is lang. En om dat te vieren, mochten we deze box uitreiken. Nou zijn er, ik leg hem even neer, 138 reacties binnengekomen. En een van de laatste reacties was van Shema. Als ik het zo goed uitspreek. Shema, gefeliciteerd. Want ook al was het een van de laatste reacties. De computer pikte deze reactie gewoon eruit van de 138. We moeten even contact opnemen samen. En dan kan je de box komen ophalen. Het zou leuk zijn als ik hem persoonlijk aan je kan uitreiken. Hier bij Snuffeldump in de winkel. Dus dat moeten we natuurlijk wel snel doen. Het is al de eerste verkoopdag. We maken het een beetje laat bekend. Maar dit is een hele mooie bak. Die hebben jullie in de straat. Bam, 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 bam. De Big Mwamwa. De lucht in kan gaan. Big Mwamwa. Snuffeldump, bedankt. Want het is dus eigenlijk gewoon mogelijk gemaakt door Snuffeldump. Woe. Op de Amsterdamse Straatweg. En die verkopen al heel lang vuurwerk. Ja. Ja. Jullie hebben dus nog 2 dagen de tijd. Morgen en overmorgen om vuurwerk te kopen. En dat kan natuurlijk hier. Als je uit de omgeving komt. Of als je gewoon even een stukje wil rijden. Zaterdag. Kan het nog? Zondag is er geen vuurwerkverkoop. Op Oudjaarsdag dit jaar niet. Dus het moet echt gebeuren vandaag. Morgen. Of morgen. Of overmorgen. Oké, medepyro's, het is echt waar. Ja, ik heb hem vorige keer getild. Hij is heel zwaar. Hij gaat eruit. Deze. Hij gaat dichten. Oh, dat was niet eens de bedoeling. Deze cakebox komt in onze vuurwerkshow. Het is een feit. Hij heeft 144 geschoten en 244. En die laatste, die 244, die gaat alleen maar. Okay. Ik denk dat ik op de helft was hoor. Echt niet normaal. Dat gaat als een jekko eruit. Dus dit gaan we richting de finale, gaan we deze neerzetten. Ik ben verliefd. Ik hou van deze box. Het is mijn lieve adrenaline. Come on then. Oké. Okay. Oh. Nog bijna party, geniet van deze dagen en speak you later. Woo! Subscribe trouwens, abonneer, want je wilt toch gewoon bij ons horen. Abonneer, abonneer, abonneer op Pijgert in Utrecht. Oké, we verlaten Snuffeldump. We hebben weer mooie spulletjes gezien en je ziet het, er liep helemaal vol met mensen. Vuurwerk van Leslie, hier op de Amsterdamse Straatweg. Hebben de bot al een keer gefilmd van Snuffeldump zelf? Ja, hier zitten ze. En wij komen hier heel snel terug. Morgen denk ik al. Als het schema lukt. Als het op tijd ziet dat ze de box gewonnen heeft. Dat is 1. En als we een afspraak kunnen maken om hem uit te reiken. Zijn we hier weer terug. Maken we weer een kort videootje van. Het is gewoon wel genieten deze dagen. Hè? Lara, wil je nog wat zeggen? Ik wij weg. Dan sluiten we hem af. Doei! Bye.